beukeling. Ja. Ja. Kan je iets vertellen over het thema destructie in jouw werk? Ja. Ik heb... ik was uitgenodigd om een residentie te doen in een zeefdrukwerkplaats. En ik dacht, oké, zeefdruk, dat is een seriële techniek. En je krijgt daar, op het algemeen maak je oplages van een aantal keer dezelfde afbeelding. En ik vond het een misprint, of de testprint, dat je een print, ja, de test van dat je die hebt. Wacht daarvoor. Ik vond de testprints altijd het meest interessant, zeg maar, waar meerdere lagen over elkaar komen die niks met elkaar te maken hebben. Dus toen, voor die residentie, ik heb een maand de tijd, dus ik ga eigenlijk gewoon lagen maken. Dat kan van alles zijn en die ga ik in een soort random volgorde over elkaar heen drukken. En dan probeer ik iedere keer door te gaan dat het, zeg maar, op het randje is van goed en te vol of mislukt. Dus, dat zou je een soort destructie kunnen noemen, dat je vaak te ver gaat en het helemaal verziekt. Dus er is eigenlijk, hier zie je een aantal prints ervan die gelukt zijn, maar er is ook een groot deel wat helemaal niks was. Dus nou ja, heel vaak ga je te ver. Dus ik denk dat de werken die je ziet hangen, die zitten iedere keer een beetje, je denkt van oeh, dat kan ook net lelijk zijn of net te ver gaan. En ik vind dat wel, vooral omdat zeefdruk is een hele snelle techniek, dus je kan ook heel snel beelden gaan maken. Dus daar, dat vond ik wel, ja, heel interessant eraan. Dus je kan, normaal maak ik best wel grote tekeningen en zijn heel arbeidsintensief. Dus dan zit je best wel op een, je kan je niet zo heel goed laten mislukken. Het kan wel, maar het kost heel veel tijd en gedoe. Dus dit is een hele fijne manier om heel snel combinaties te maken die je misschien niet zo heel snel zou bedenken normaal. En ook omdat je redelijk random lagen over elkaar heen zet. Kom je daarop? Of is er iemand die nog best wel veel achtergrond hebben, ja? Nee, dat valt wel mee. Ja? Als jij een beetje goed hard praat, je hebt een beetje een zachte stem, maar je een beetje, dan pak je dat wel eerder op dan het andere. Zal ik gewoon nog één keer vragen over de gebruikte techniek? Ja, misschien ook even over Mondriaan. Ja, wat doet hij hier in Mondriaan? Ja, ik weet het niet. Oh ja. Ja, dan moet je Guido vragen. Ja. Nee, maar wat doe je met die... Nee, sorry, ik zou niks vragen. Heb je iets met Mondriaan? Ja, we waren in Japan en daar had je een kledingeditie van het MoMA. Toen heb ik een Mondriaan t-shirt gekocht. Nee, Mondriaan is een deel van de kunstgeschiedenis en daar heb je wat mee. Maar niet speciaal, het is ook een uitnodiging van Tada die met het thema destructie gaat. En ik heb voor de rest me niet heel veel Mondriaan in de weg laten zitten of iets. Het is gewoon cultureel, ja, het is een stuk cultuur. En is destructie, is dat, heb je dat normaliter ook vaak als thema? Of is het echt puur voor deze keer dat je vanuit deze thematiek werkt? Of wat zijn thema's die veel in jou werken? Nou, ik vind een bepaald experiment. Ik heb wel heel erg drang om te experimenteren. En ja, bijna dat je in je atelier mag je ook heel vaak gewoon klooien. Lanterfanten en proberen en doen, dus dat is wel een soort van misschien destructie van tijd of weet ik veel wat. Dus dat zou je wel zo kunnen zien, dus er zit veel, ja, gewoon uitproberen bij en daar komt vanzelf destructie bij. Ik denk, het maakt niet uit wat je doet als je iets als je een werk gaat maken of een beeld gaat maken, dan gaat het gewoon mis. En er zit dus altijd destructie bij, want je hebt gewoon afval. Ja. Dat is wel... Gaat het dan ook weg of doe je er nog iets mee? Ligt eraan, soms heb ik wel zo van die zeefdrukken, van deze dingen, daar, ja, ik weet niet hoeveel ik heb gemaakt uiteindelijk, ik denk dat er 300 zijn geweest en dan zijn er rond de 100 die goed zijn. Dat is nog steeds heel veel, maar dan heb je dus hele stapels met dingen die eigenlijk niet goed zijn. Of waarvan je denkt, ja, dat is net niet goed, maar er zitten wel bijvoorbeeld hele mooie stukken in en die heb ik dan weer eruit gesneden en in tekeningen geplakt. Dus zo kan je daar weer op verder spelen, maar op een bepaald moment dan moet je je atelier doen en dan zal het ook wel een keer bij het hout papier terechtkomen. Maar goed, dat is gewoon een deel van het werk. Nou, zo goed ook niet. Ja.